is Gul of Gierig. Het programma waarin Martijn en Joost het land doorgaan om de vrijgevigheid van mensen te vergelijken. Dit wordt getest op drie pijlers. Een activiteit, eten en een slaapplek. De strijd deze week gaat tussen boeren en kakkers. Zijn ze gul of zijn ze gierig? Ja, dag lieve kijkers. Terwijl Joost nu tussen de koeienscheid zit, zitten wij in het o zo mooie Blaricum. Hier zitten sowieso wat kakkers en daar moet ik het vandaag van hebben. En ik dacht voor mijn eerste activiteit, waarom niet een lekker potje golven? Ik had me nog niet helemaal bedacht dat natuurlijk in zo'n wijde omgeving huizen best wel ver uit elkaar staan. En je dus niet de hele tijd mensen tegenkomt als in bijvoorbeeld de stad wat ik gewend ben. Ik wil ook echt wel dingetjes doen die echt typisch boers zijn. Shit, honden. Mag ik u iets vragen? Ik ben hier op pad gestuurd om de vrijgevigheid nog van de boer te testen. Heeft u tijd om wat leuks te doen? Ik zit te denken welke boer als jij waar je echt wat boers kunt doen. Je mag gewoon een rondje op de trekker. Je mag een rondje op de trekker, dat is wel leuk. Dit is lekker bezig. Dus jij hebt nu geregeld dat ik een rondje op de trekker mag. Ja, een slaapplek, dat gaat waarschijnlijk niet hier lukken, dat snap ik. Maar zou ik een vorkje mogen meeprikken? Nee, eet ik maar weer wat minder. Daar zijn de kakkers. We hebben ze gevonden. Ja, je weet het maar nooit met die kakkers. Het is altijd spannend. Zometeen gaan ze met geld gooien. Goedendag. Gaat ie hier? Ja, goed. Kan beter altijd. Zeg jij? Kan beter altijd. Kan altijd beter. Ging voor het netje? Nee, de witte vlag. De witte vlag. Zou ik ook een keertje mogen proberen? Tuurlijk. Ja? Oh ja. Het is een flats. Godverdomme. Ja, ik wil zo meteen even één keer even een goede knaller. Gewoon over het net. Ik denk dat ik hem wel overheen moet krijgen hoor. Ja. Tientje? Godverdomme. Ja, ik heb je teleurgesteld. En jij mag je dit erin houden. Hey, grote vriend. Hey vriend, waar ben je? Zeg ik niet, waar ben jij? Ik ben op de boerderie. Oh, de boerderie. Wat ben je aan het doen op de boerderie? Ik ga zo meteen even lekker natje eten. Oh. En daarna ga ik tractor racen. Nice. Dankjewel. Ah, heel eerlijk, kijk even hoe goed ik verzorgd word. Ik heb gezelschap, ja, ik heb speelgoed zoals je ziet. Vers eten, wat onder andere ook uit de tuin is geplukt. Mama, mag ik al wat op? Een camera. Goedenavond. Goedenavond. Dus wij vroegen ons af of jullie misschien wat eten voor ons hebben. Oh, je wilt sowieso een kopje koffie willen maken. Nou, voor mij graag een theetje. Wil jij een kopje koffie? Kijk eens, wat lekker. Kunnen we toevallig bij jou slapen vanavond. Oh, kijk eens. Wat lekker zeg. Ah, hartstikke bedankt. Vincent, ik zou zeggen, eet smakelijk. Nou, hoe gaat het bij jou, Joost? Oh, je draait hem ook echt even aan. Klaar. Oh. Wat gaaf! Yes! Hoe werkt dit op de vrouwtjes? Ja. Oh, dit is een klein beetje touw even. Ja? Het maakt geen indruk. Laatste stukje. Ja. We hebben even op de staart trappen. Kijken hoe hard we kunnen. Zie je, je hebt wel chance. Daar zat een dame in. Ja. Je hebt wel chance op zo'n ding. Wat is jouw vrouw? Ja. Balen, dat is wel grappig. We zoeken natuurlijk kakkers. En niet iedereen die hier voorbij loopt is ook een kakker. Maar deze twee? Goedenavond. Mag ik jullie wat vragen? Nou, we gaan net op weg naar een bijeenkomst. Oh, oké. Okay. Gezellig. Mogen wij mee? Hallo? Mag ik jullie wat vragen? Ik heb een slaapplek nodig. Oh jee. Ja. Oh jee. Oh jee. Geef me gewoon je nummer, kan ik je zo bellen? Oké. Oké. Ja, ik heb jou. 20 minuten. Ga ik sowieso appen. Mag ik jullie wat vragen? Hoe vrijgevig zijn de mensen in het Gooi? We hebben wel vreselijke pech. Ja, jullie zijn niet vrijgevig? Nee, zijn zeker niet vrijgevig, nee. Oh, nou, uw vrouw is het niet mee eens. Wat bedoel je met vrijgevig? Nou, we zoeken bijvoorbeeld een slaapplek voor vanavond. Nou, je mag bij ons morgen komen ontbijten. Mogen we morgen bij jullie komen ontbijten? Maar niet om 6 uur, hè? Dat hopen we. Dat, Nee, 9 uur. Om 9 uur ontbijt. Joost is een beetje verdwaald volgens mij. Joost, je moet hier niet zijn, je moet naar Boerenlandje. Die Joost is een gekke Joost, deze tractor. Heb je een slaapplek voor mij? Ik heb geen slaapplek. Goeiedag. Wat is jullie betekenen?
Heeft u misschien een slaapplek voor mij? Nee. Nee? Oké, die was er niet van gediend. Hallo, ik heb een hele rare vraag. We zoeken een slaapplek. Nee hoor. Helaas, dan gaan we even verder kijken. Hallo, met Martijn. Ja, sorry, ik heb net overlegd, maar hij wil het niet. Hij wil het niet. Succes. Dankjewel, joejoe. Ja, ik begin nu toch wel een beetje moedeloos te worden. Ja, eigenlijk zoeken wij een slaapplek. Nee, sorry, doe ik niet. Goeiedag mevrouw. Wij testen de vrijgeverheid van de boer. Het enige wat voor mij nog over is gebleven is een slaapplek. En ik begin me een beetje zorgen te maken, want het wordt niet meer donker. Ik heb namens over. Oké, nee, dat snap ik wel. Ik heb een probleem. Ik heb nog een slaapplek nodig. En slaap je alleen? Ik slaap met deze lieve cameraman, die moet ik ook meenemen. Yes! Jan! Yes, dankjewel. Ja, we zijn inmiddels misschien wel meer dan 50 keer afgewezen. Maar we liepen hier voorbij en toen dacht ik, ja, ik wil sushi. We zijn al een uur lang aan het zoeken naar een slaapplek. Niemand wil ons hebben. Ja, dat kan. Dus het is een grote kans dat wij vanavond onder een brug liggen. Ja. Is het wel lekker als we dan een gevulde buik hebben. Ja, ik wil je met heel veel plezier een beetje steunen met eten. Dat is heel lief. Slaapplek kan ik je niet verzorgen. Een lekker kippetje, jongen, dan kunnen we weer vooruit. Het is ongelooflijk. Kijk even waar we zitten. Het is hier ook echt prachtig. De omgeving is echt vet mooi. Check even waar we zitten. Ik heb bijna het gevoel dat ik op vakantie ben. Yo, Marty! Zijn je nog buiten? En dat vind ik bijna lullig om te laten zien waar ik zit. Roze, ik ga niet aan de slaapplek komen, ouwe. Je kan ook een ruitje intikken, hè? Dan slaap je op het bureau. Dat heb ik ook al van nagedacht. Maar laat me zien waar jij slaapt dan. Nou, ik heb Jan ontmoet. Besef je wat je in huis hebt gehaald, Jan? Ja, dat geeft niks, jongen. Ik woon ergens anders, hè? Oké, okay, ik ga even lekker mijn bed opmaken en dan ga ik vroeg mijn bed. Slaap lekker, jongen. Slaap lekker. Goeie zin, Jan. Godverdomme. Aanbellen dan maar. Weer aanbellen, hè? Of ik laat me aanrijden door een auto en dan lig ik in het ziekenhuis. Wel in bed. Nee, laten we nog even die buurt proberen, man. Goedenavond. We zoeken een slaapplek voor vanavond. Dat gaat niet lukken. Nee, hè? Nee, zeker niet. Nee. Ik heb geen idee hoe Martijn het heeft op dit moment. Hij had wel moeite met een slaapplek vinden. Maar ja, ik ben gewoon lekker een beetje aan het opmaken. Ik ga lekker slapen. Ik zie jullie morgenochtend bij het ontbijt. Want volgens mij krijg ik hier ook gewoon ontbijt bij. En dan ben ik helemaal uitgerust en wel. Dus slaap lekker, lieve schatten. Ik krijg bijna niet mijn strot uit, maar ik ga de handdoek in de ring gooien. Ik ga nooit slapen. Ik ga wel om 8:30 dat ontbijtje claimen. Want ik laat me niet zomaar het veld slaan. Zitten we dan, hè? Ontzettend treurig is dit, zeg. Joost zit gewoon in zijn eigen fucking bungalow. En wij slapen in de auto. Oh jongens, wat is dit ontzettend treurig. Oh, kutkakkers. Goedemorgen. Het is 9:00. Ik heb echt heerlijk geslapen. In tegenstelling tot Martijn, want die heb ik net even geappt. Die heeft in een auto getukt. Ik ga even kijken of wij hier ook een ontbijtje hebben. Goedemorgen, ik ben Martijn. Goedemorgen. We hebben elkaar gisteren ontmoet in Laren. Ja, zeker. En wij vroegen ons af of wij nog steeds bij jullie mogen komen ontbijten. Het ontbijt staat klaar. Het ontbijt staat al klaar? Ja. Ah, fantastisch. Dan komen we eraan. We hebben alleen in de auto geslapen, dus we zien er misschien een beetje verwilderd uit. Jan. Ja, dit is veel te gek, maar wel lekker. Kijk eens even, vriend, wat hij had er voor ons neergezet. Alles wat je nodig hebt voor een goed ontbijtje. Ik moet je zeggen, ik kan het wel gebruiken. Ik heb wel honger. Lekker, dankjewel. We zijn nu om de hoek. Die vrouw had gisteren wel echt aangegeven dat ze niet gefilmd wilde worden in huis. Dus dat gaan we natuurlijk ook niet doen, als ze dat echt niet wil. Dus we houden de camera laag. Goedemorgen. Nou, lieve kijkers, we hebben een ontzettend lekker ontbijtje. We hebben een gebakken eitje met spek, jus d'orange en een kopje thee. Wat wil je nog meer? Jullie mogen in de comments bepalen wie er gewonnen heeft. Zijn dat de kakkers aan de ene kant of zijn dat de fantastische boeren aan de andere kant? Iedereen zal weten waar ik op zou stemmen. Maar goed, het is in juli. Volgende week zijn we terug. En laat ook vooral weten in de comments wie dan tegen elkaar moeten strijden. Tot volgende week.